Geert, Ja. scoren in de allerlaatste minuut. Dat is toch echt het mooiste. Dat is een dubbele jongensdroom voor het mansje, hè? Mooi toch? Prachtig, prachtig, prachtig. Maar waar zit er aan tafel? Dat is de algemeen directeur van SC Heerenveen, Ferry de Haan. Hij komt er alleen nog in uit die primeur voor die het. Nou, dat had hij met dat zo. Is dat zo? Ja, dat had hij absoluut dat zo. Oké. En waar zit de nooiste? Jouw is mansje. Aan tafel. Oké. Heerenveen pakt met Tanko en Ezer Gurbus een punt chin FC Twente. En Cambuur neemt de joen op, maar jawel, Afolabi in de spits chin Jong PSV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, het is een doelpunt voor FC Twente. Wat een ongelofelijke blunder daar. Eventjes een communicatiestoornis bij achterin. En de man die daarvan profiteert is onvoller Daan Rot. Uit de tweede corner van FC Twente. Kopt er in één keer Lager Bjelke. Heel vrij. De 2-0 in de touwen. Ja. Het is Milos Lukovic. En hij zet de oorsluitingstreffer op het scorebord. Een redekaart voor FC Twente. Het slachtoffer is Ali Reza Jahanbaks. Rigoureus. Hij helpt de redekaart. En die is dan voor Bas Kuipers. Het schot van Esper van Evert voor Jochting Verloren. Trog Verschuren. Maar wat maakt het uit? Wat maakt het uit? Het is de 2-2 die op het scorebord zit. Oh, is dit je boetespel? Nee. Dan is het trok hier van Volswinkel. Van Volswinkel. En ja, het is de 2-3. Is het Maat? Doelpunt! Ja! Hij doet het weer! Ezer Gurbus! Een jongensboek rijdt toch een vervolg! Ja, en aan tafel Geert van Thun, Roel de Vries en algemeen directeur Ferry de Haan. Ja, je waren weer al begonnen. Welkom. Mooi dat je er bent, want er speelt weer van alles bij de club. En we weten, jij geeft overal altijd eerlijk antwoord op. Niet dat we er altijd wijzer van worden, maar we waarderen het in ieder geval enorm. Graag gedaan alvast. Lekker beginnen. Je bent echt Waarom dat? Je zit nu 3,5 jaar bij de club. Ja. Waar ben je het meest trots op? Nou, sowieso de sfeer in het stadion, de bezetting in het stadion. Zowel particulier als zakelijk. Dat is een enorme vlucht geweest de afgelopen jaren in de goede kant. En daar is het einde nog niet in zicht. Dus ik denk dat we daar met z'n allen het meest trots op mogen zijn. Oké, maar je hebt Amin Sar verkocht voor miljoenen. De miljoenen van Ejuke zijn eindelijk binnen op de rekening. Ja. Je hebt Riemen van der Velde onder controle. En je komt met de bezetting van het stadion. Nee, maar dat spreekt iedere thuiswedstrijd wel in het oog. Hè? Waar de kritiek in het verleden was, ja, er zitten 15.000, 16.000 man. En we nu een gemiddelde van 22,5 ongeveer. Nou, ik denk dat we daar best trots op mogen zijn. Zeker. En er is nog een stijgende lijn. Ja, gelukkig wel. Goed zo. Nou ja, je hebt me een primeurtje beloofd. Ja, en anders... Moet ik wat verzinnen of moet het echt zijn? Dat weet je, daar doen we hier niet moeilijk over. Ik ga even een onderbuikje aan en het is weg. Ik ga verzinnen. Je gaat er eentje verzinnen. We gaan snel beginnen, jongens. Want Geert, jij stapt straks in de auto richting Eindhoven. Ja. Richting Eetcafé, truckstop 8. Terugstop af. Nog één keer? Truckstop 8. Truckstop 8. En dan, dan zitten we vlak bij de hertgang, jongens. Op 5 minuten van de hertgang. En wist al, Dus Belgisch omelet had ik even jongen. ik ga net als jongen. Ja, Belgisch omelet, is dat het? omelet, hamburger Oh, en kistrik douchen. dat klopt, ja. Dat Dat is chauffeurscafé. Ja, handig hè? Ja, dat is chauffeurscafé, klopt. Ja. Nou goed, jongens, wij beginnen met de stellingen. De eerste is van Geert. Jonathan Afolabi is op dit moment topfit. Op dit moment, hè, steeds ik erbij. Op dit moment heb ik geen aanwijzingen dat het net zo is, dus ik zeg ja. Ja, oké. Roelof, het is onbegrijpelijk dat Simon Olsen weg mocht. Dat is onbegrijpelijk, ja. Ja, oké. Ferry, Heerenveen is er na de winterse transferwindow sterker op geworden. Ja. Ja, Daar moet je al even over nadenken. Ferry. ja daar komen we aan weer om. Zeggende stilte. Geert, Henk de Jong had nou in één keer in de spits een luxe probleem. Zeker. Ja. Ja. Roelof, van alle concurrenten had Heerenveen op dit moment 4 de slechtste spits. Ja. Ja. En Ferry, de laatste is voor jou. Ik maak me eigenlijk wel een beetje zorgen. Nee. Nee? Echt niet? Nee. Veel langdurige blessures, de concurrentie pakt punten, je creëert zelf weinig. Volgende week Zwolle, zitten in de flow. Daarna AZ, PSV. Over 4 weken sta je 15e. Wacht even. De bal is rond. Die maakt zich wel zorgen. Ja, ik maak me wel een beetje zorgen. Ja, toch? Ja, Maar zorgen in de zin van... Nou ja, dat het allemaal zo dicht bij elkaar staat. Plaats 8. Dat geldt voor naar boven en onder, Ja. hè? En van plaats 8, Maar dat is inderdaad, Fortuna. spook je gewoon wel. En plaats 15, dat is Groningen, is maar 2 puntjes. Dat klopt. Ja, nou,
16 is volgens mij 20 punten. Ja. Ja. Nee, oké, maar die En de andere plek ploegen... naar boven is maar 2 punten. Juist. Ja, dus je Volgens mij moeten we daar naar kijken. Ja, maar Van Persie heeft afgelopen vrijdag zelf Zeker. aangegeven... Ik twijfel een beetje over de doelstelling, Nee, of die nog zeker. wel realistisch Was is. dat nou handig van hem om dat te doen? Waarom doe je zoiets? Nou ja, ik denk dat Is we dat dat beter dan- aan de algemeen directeur Ja, kunnen is dat vragen. nou Ik stel de vraag nog een keer. Nee, Schrok maar jij? Is het nee. handig om dat zo te communiceren? Nee, Wat nou, vind jij? weet ik niet. Want het is, kijk, het is een realiteit. Maar die geldt niet alleen voor ons. Kijk, ik denk dat wij genoeg kwaliteit hebben om ook naar boven te kijken. Want dat gat is kleiner. De wedstrijden, daar zijn we vaak, en dat is misschien wel een kritiek puntje hoor. Zijn we zelf verantwoordelijk voor het niet behalen van een resultaat. Ja. Als je daar naar kijkt. Alleen, we hebben wat blessures. Maar een aantal die zullen binnen niet afzienbare tijd best wel weer terug kunnen keren. Nou, dat geeft ons in ieder geval wel weer wat ruimte daarin. Maar als je kijkt naar de thuiswedstrijden, dan zijn we eigenlijk, en dan ga ik niet zeggen dat we iedere wedstrijd heel goed waren, maar heeft alleen Ajax ons geneutraliseerd. En de andere waren wij in ieder geval voetballend. Dat is wat anders dan dat ik wederom zeg dat we iedere wedstrijd heel goed waren. En dat geeft gewoon wel vertrouwen. En het is ook niet zo dat iedereen die onder ons staat nu het licht gezien heeft en alles gaat winnen. Nou, Ajax heeft jullie geneutraliseerd. Aan de andere kant, gisteren, het eerste half uur zijn jullie finaal weggespeeld. ik dacht dat- Met ik dank denk- aan de rode kaart kom je weer in de echt, het wedstrijd. wordt 8-0 hoor. Nou, dat is heel flink. Maar we hadden niet zo heel veel te vertellen in beginsel. Dat is helemaal een niks. ding wat zeker is. Nee. Jongen. Nee. Nou goed, wat dat betreft ben je ook wel een beetje ervaringsdeskundige hè, met gele kaarten en rode kaarten. Was het nou een terechte rode kaart? Nou ja, ik denk als die een hele gele had gegeven, dan had waarschijnlijk iedereen er ook vrede mee gehad. Ja. Ja, en dan was de VAR ook niet op de lijn gekomen. Nee. Want nationaal en internationaal is deze overtreding eigenlijk gewoon geel. Nee, maar kijk, als je de camerastandpunten pakt en je draait alles vertraagd af, dan ziet iedere overtreding er heel ernstig uit. En dit was niet handig en het was absoluut kaartwaardig. Alleen als hier een gele kaart voor gegeven werd, dan denk ik dat iedereen vrede mee had gehad. Ja, ik denk- Dus eigenlijk heeft Heerenveen geluk gehad. Deze keer wel. Ja. Ja. Maak jij ook zorgen, Roelof? Ja, ik maak me wel zorgen, ja. Oh, ja? Ja. Maar niet in de zin van dat degradatiespook nou in de buurt komt. Ik vind Heerenveen goed genoeg om te zitten van, nou, oké, dat redden ze wel. Maar er wel bij is dat ze winnen al jaar, hè. Tjinburg, RKC wint al in alles. Heracles komt omheen. Zwolle is hier warm. Dus dat wordt ook best wel spannend wat hun putjes er wel pakken. Maar ik vind ze litten gewoon samen minchen. Als Boknevic er nou net bij is, Brouwers er net bij is, ja, dan valt er al best wel wat valt. En dan Nicolescu, Trenskov. Ja, Trenskov, die moest hij nog. Ja, het bloedt er net zo volop van hoe, vind ik eerlijk zijn. Ik vind het, ik heb het al eerder zijn. Komt die Ferry? Ik vind het slechtste Heerenveen in de afgelopen 30 jaar. Zo. Hoe oud was jij toen, Ferry? Was het toen, joh. Kijk, ik ben nu... Wie is de luiers amper om Toen was ik net uit de luiers, ja. Ja. Nee, maar kan je daar wat mee met deze kritiek? Nee, maar ik vind Het is dat wel ze- een uitspraak, Ferry. Het Ik vind slechtste ik vind dat Heerenveen niet in zo. 30 jaar. Ik vind, tuurlijk mis je op sommige momenten. We hebben het vaak over karakters gehad en wedstrijden over de streep trekken. Nou, daar kan je inderdaad wel wat van vinden. Maar kijk, we moeten wel oppassen dat we niet alles kapot gaan analyseren. Maar ik vind dat we onszelf te vaak tekort gedaan hebben. Dat is uiteindelijk ook kwaliteit. Dat snap ik wel. Maar het is niet zo dat wij continu alle hoeken van het veld te zien krijgen. Dat vind ik Uitwedstrijden niet. wel, hoor. Heb je geregeld alle hoeken van het veld gezien gekregen? Ja, maar dat is in de goals. Hè. Dat bedoel ik. We moeten stoppen met alles kapot analyseren. Want we hebben een statistiekje 16 goals uit de standaard situatie tegen. Nou, dat zegt ook wel wat. Dat is veel. Ik denk net iets te veel als Zo. ik heel eerlijk ben. Maar overal denk ik nog steeds dat wij genoeg kwaliteit hebben om een gewoon goed seizoen te draaien. En of goed dan plek 8, 9 of 10 is, of 11 of 12, ja, dat vind ik lastig. Omdat de verschillen, maar dat wist van het begin van het seizoen ook wel heel klein zijn. En je moet een keer jezelf weer gaan belonen en in een flow komen. En dan gaat de wereld er weer heel anders uitzien. En daar ben ik wel positief over. Jij vindt niet de doelstelling aanpassen. Nee. Jij omdat- twijfelt niet over een doelstelling. De doelstelling is nu, even voor de duidelijkheid, plaatsing, play-offs, Europees voetbal. Ja, maar ik vind ook dat dat wel een verplichting is. En als je ziet het hele seizoen waar wij bivakeren en de afstand naar die plekken toe, ja, dan kunnen we nu toch moeilijk wat anders gaan roepen. Ik vind dat totaal niet past bij onze eigen ambitie. Op basis van het aantal punten kun je niet anders roepen. Nee. Nee, maar maar de dan komt de doelstelling- vraag was het dan een handige uitspraak van Robin van Persie? Ja, maar even voor Nee, de dat doel. bedoel ik te zeggen. Is dat handig om dat zo te... Daar heeft een ander ook helemaal niks mee te maken. Dan moet je gewoon voor je houden zeggen. Dan wij klappen erop en die punten die komen. Een beetje, kom op. Nee, maar misschien ook een beetje indekken, want je mist Ja, nou ja. 4 belangrijke jongens. Ja, nee, maar de spoeling is op dit moment dun. Dat is duidelijk. Alleen
dan nog steeds denk ik dat wij een ploeg kunnen hebben die in ieder geval wedstrijden kan verrassen. Nou, dat hebben we ook al bewezen. Nou, helaas hebben we ook bewezen dat we door een ondergrens kunnen zakken. Nou, en daar zit nog steeds heel veel tussen. Alleen of het onhandig is, het is ook een stuk realiteit en wel waakzaamheid van pas op. Als je even toevallig 2 keer tegen een lamp aanloopt, dan kan je ineens daar staan. Ja, maar dat snap ik wel, maar dat zou ik intern houden. Als trainer. Ja, maar Robin is ook in alles heel open en transparant. En ik denk dat dat zeker ook past bij ons op dit moment. Dus ik vind dat ook geen enkel probleem. Dat is ook niet Dat is ook zo. Het En is ook niet een halszaak, maar bovendien, er is een nieuwe joker, hè? Eser Gürbüz. Ja. ik bedoel Ja, maar. toch? Nou ja, een mooi verhaal, een mooi jongensboek. En, Arnhem. Wat dacht jij toen hij dat laatste tikje gaf? nou, ik stond beneden, dus ik hoorde alleen heel veel gejuich. En toen zag ik wel, uiteraard heb ik hem teruggekeken. Maar goed, het zegt wel iets. Hè. Hij is natuurlijk nog jong en licht, maar hij staat 2 keer op de goede plek. En dat is niet alleen maar geluk, dat is ook een stukje instinct wat hij gewoon in zich heeft. Kijk, hij kan natuurlijk heel goed voetballen. Dat heeft iedereen wel kunnen zien. Alleen we moeten daar ook wel weer voorzichtig mee zijn om die jongen nu op een voetstuk te Hoe plaatsen. oud is hij? 17. 17. En 340 dagen. Het zegt volgens mij meer wat over de spelers die jullie aangetrokken hebben. Dus je haalt Alsayed, je haalt Nuneli, Tresco. Normaal gesproken foutloos een van de beste spelers die je hebt. Je hebt Sebaoui. Eigenlijk levert die allemaal niet, behalve Tresco. Ali Reza Jahanbakhsh levert eigenlijk ook nog niet. Je kunt dan alles zien dat een goede voetballer is. Daar kun je nog over discussiëren. Maar levert eigenlijk ook nog niet. Zeker niet qua assists en doelpunten. Daar komt Eser Gürbüz erin. 17-jarig. Het is eigenlijk een beetje van, ja, we hebben niks beter, dus we flikkeren hem er maar in. En die scoort 2 keer. Zo kan je hem ook uitleggen. Dank je. Bedankt voor de tip ook. Ja. Maar nee, kijk, maar Esse is een talent. Hè. We hebben zijn contract opengebroken. En we willen ook weer dat de talenten wat dichter bij het eerste elftal kunnen komen. Dus hij heeft ook gewoon de kans gekregen in trainingen om zich te laten zien. Nou, en hij heeft daar een indruk achtergelaten dat Robin ook een trainer is om hem in ieder geval bij de selectie te halen. Ja, Een positieve uitleg. Dat is de positieve uitleg. Nou, en dan realistische. heeft de trainer gelijk als hij 2 keer in laat vallen en hij maakt 2 keer een goal. Dan heeft de trainer denk ik gelijk dat dit gewoon een talent is. Maar dit is voorlopig een talent die het hiervan moet hebben. En we moeten niet verwachten dat we hem morgen in de basis kunnen Kijk, zetten. het En ik denk- Cambuur-talent Wieberen Kooistra die scoorde ooit in de laatste seconden tegen Emmen een gelijkmaker. En hij werd zo'n beetje in de adelstand verheven. Maar zo werkt het niet, Nee. jongens. Want die jongens Roelof zijn vergeleken volgens mij met Johan Cruijff. Ja. Ik ben totaal verkeerd geframed, hoor. Maar je weet hoe nee, het maar gaat. dan, dan word je even boven jezelf uitgetild. Maar de vond hem wel realiteit is heel goed, harder, ja. hoor. Nee, maar we moeten zuinig erop zijn. Maar nogmaals, hij staat 2 keer op de juiste plek. En dat is niet alleen maar geluk. Zullen we even luisteren naar de reactie van Robin van Persie, jongens, over Eser Gürbüz? Ja. Ja, mooi. Dat bewees hij vorige week ook al. Dat het heel erg belangrijk is dat je met voorzetten vanaf de andere kant erbij zit. Ja, en dan dwing je je geluk ook af. En dan is het geen geluk meer. Weet je, dat is gewoon echt een kracht van hem. Hij heeft echt een neusje voor de goal, zit overal erbij. Dus dat is hartstikke mooi. En ja, daarin helpt hij ons en maakt hij weer het verschil voor ons. Want veel mensen zullen zeggen van ja, die had ik ook nog wel gemaakt. Maar je moet er staan. Je moet er staan. En het gaat vooral om de loopactie ervoor, dat je daar bent. Dus dat heeft hij prima gedaan. Ja, Nies, kijk, dan stelde ik dan eigenlijk de vraag, de stelling van alle concurrentie had Heerenveen op dit stuit 4 de slechtste spits, de minste spits. Nou ja, oh, daar is een briefje van Hans Kraaij, mooi naam. Oh jee, nou daar komt hij hoor. Ik heb me voorbereid, Ferry. Ja, nee, heel goed. Want ook ik wist niet dat anders. min of meer deze vraag kwam. De spitsen. Ja. Ik kijk even naar Herakles Kulenovic. Die is beter dan Lukovic. Ik gewoon even mijn eigen mening, hoor. Edvardsen is beter. Da Cruz van Fortuna is beter. Laudersen van Sparta is beter. Omerson van NAC is beter. Okawa van NEC is beter. Nou, en dan heb ik nog een rijtje Willem II, Almere, PEC Zwolle en Groningen. Nou, ik vind Vente wel beter. Bij Robinet, Vazen. Nou, Seuntjes bij Groningen kun je nog over discussiëren. Jullie hebben gewoon geen goede spits. Als je puur dat je zocht naar het aantal doelpunten, want dan heeft inderdaad wel die huiswerk die in. Alleen ik kijk ook de doelpunten Had je opschrijven. alle jij erbij? Jazeker. Ogawa 7, Vente 9, Kulenovic 7, Lauritsen 5, Savada 7, Omerson 2. Jullie hebben Rallis, die heeft er 2. Topscorer van Almere City heeft er ook 2. Die staat stijf onderaan. Nicolas heeft er 5 volgens mij. Ja, Nicoleski staat 5. Maar die is nou wekenlang uit de roulatie. Ja. Maar goed. De stelling van Heerenveen heeft op dit stuit de slechtste spits van de Eredivisie. Nou, daar ga ik uiteraard geen bevestigend antwoord op geven. Nee, kijk, wij hebben 2... Godzijdank, want jullie willen nota bene verlengen. Ja, nee, we hebben twee jonge, talentvolle spitsen. Alleen, we hebben met Niculescu natuurlijk een spits die in ieder geval bekend staat dat hij goals kan maken. Nou, dat heeft hij ook wel bewezen in de spaarzame tijd. Alleen, er wordt wel meer gevraagd.
En dus is het een zoektocht op dit moment. Wat past nu het beste bij het elftal daarin? Nou ja, en daarin ben je natuurlijk mede afhankelijk van de mogelijkheden. Hè? Ook financieel gezien, wat kan je doen en wat kan je juist niet doen daarbij. Nou ja, en dan kom je uit. Ik denk alleen dat Lukovic bij Vlagen, en nogmaals, die jongen, dit is zijn tweede wedstrijd pas, heeft hij echt wel een paar kleine dingen laten zien waarvan je iets herkent van, het is niet zomaar iets. Maar op basis waarvan ga je hem Lukovic ophellen? Nou goed, het is een speler die gedropt werd, waarin we allemaal heel goed naar gekeken hebben. Wat kan die toevoegen ten opzichte van wat we hebben? Nou, Robin heeft daar zijn eigen mening ook over. Die is daar sowieso heel enthousiast over. Die herkent ook bepaalde kwaliteiten die een spits moet hebben. En ook via contacten van Robin een beetje binnengekomen, hè? Nou, tweeledig. Het is ook al via het eigen netwerk gekomen. Maar hij kwam ook via de andere kant. Dat klopt inderdaad. En dan ga je kijken wat is nodig daarbij. Nou, ik denk dat hij absoluut wel kwaliteiten heeft die zouden kunnen passen. Alleen als Nicolescu er straks weer is, heb je gewoon 3 spitsen waaruit je een keuze kan maken. En wellicht is het inderdaad zo dat je nu niet een definitieve vaste nummer 1 hebt. Dat zou inderdaad kunnen, ja. Ja, nee, want op een gegeven moment, Jordi de Wijs moest tegen Quick Boys in de spits. Ja, want er winnen op een gegeven moment ook blessures. Chin Ajax stond Seboui in de punt van de aanval. Tegen Groningen was er eigenlijk geen slotoffensief. En ik schrik ervan dat ik dit nu ga zeggen. Maar je zou bijna zeggen dat je Kalsbak vroeg hebt verkocht. Nee, maar voor de winter... Hij had wel alle voorwaarden, hè? Nee, dat was een goeie. Nee, maar kijk, voor de winter toen Pavel nog gewoon fit was... dat is het zogenaamde plan B. Toen ging Pavel, werd vaak naar voren gestuurd. Dus als Jordi naar voren gestuurd werd, dat is dan is het vrouwen, kinderen eerst... en dan pompen en hopen dat hij daar een keer goed valt. Dus dat is een plan wat helaas nog niet succesvol geweest is. Maar het is niet dat zomaar uit de lucht gegrepen. Je hebt geen spijt van dat je Kalsbak hebt verkocht aan Sarpsborg? Nee, omdat ik de stelling, ik weet niet of ik daar al op mag terugkomen. Natuurlijk, zeg maar dat wij sterker zijn geworden. Kijk, dan gaat het over perspectief. En er zijn een aantal jongens vertrokken, die hadden gewoon geen perspectief meer. En we hebben nu spelers terug die in ieder geval ruiken en vinden dat ze in ieder geval de eerste 11, of ze zitten al bij de eerste 11. Dus er is weer een gezonde strijd in de selectie gaan. Hè? Dus de jongens die vertrokken zijn, die wisten, wat er ook gebeurt, de kans dat ik ga spelen is niet zo groot. En dat zie je door de week terug. Dus ik denk dat het algehele niveau in perspectief sowieso omhoog gegaan is. Daardoor. Goed zo. Petrov maakt Keulen het beter. Nou, Petrov zorgt misschien dat de rechter vleugelspits beter wordt. Als die op de trainingen er tegenover staat. Oké. Ja. En zo'n Petrov, is dat wat jullie betreft de potentiële opvolger van Keulen? Die loopt uit zijn contract? Nee, Petrov is tweeledig. Hè. Petrov is van origine natuurlijk een linker centrale verdediger. En heeft in het Bulgaars elftal, toen hij daar gespeeld heeft, heeft hij het als linksback gedaan. Nou, en we zochten en we zoeken liefst naar spelers die multi-inzetbaar zijn. Nou, en daar is hij er één van. Maar we wisten ook dat we hem wel de tijd willen en moeten geven om te zorgen dat hij kan acclimatiseren. Hè. En natuurlijk, als hij goed is hij goed. Dat laten anderen zien en dan speel je. Maar met Petrov kijken we meer naar de toekomst. Waarom halen jullie nou zo'n Petrov en zo'n Lukovic, om maar even tropische aankopen te noemen? Waarom kijken jullie op die manier? Waarom halen jullie spelers daar vandaan? Waarom kijk je niet bij waarom haal je niet een Edith Sjoerdi van Telstar of een Nick de Groot van Den Bosch als linksback? Spelers die wat meer voor de hand liggen, die de cultuur ook kennen, die vlakbij zijn, waarvan je weet, ze potentieel, ze kosten misschien ook wel wat minder. Nou ja, dat laatste waag ik inderdaad te betwijfelen. Of dat zo is. Ja. Of ze wat minder kosten. Ook in Nederland. Hè. Dat is gerechtvaardigd. Worden de prijzen. Nick de Groot zal goedkoper zijn dan Edith Sjoerdi. Of dan Petrov, denk ik. Nou ja, dat weet ik niet. Alleen wij vinden dat Petrov in ieder geval op een bepaald niveau al heeft gespeeld. Waarvan je zoekt dat als er wat met Mat zou gaan gebeuren, dat je in ieder geval een vanger hebt die wat meer gewend is. Dat soort spelers zijn voor Heerenveen altijd interessant. Hè? En daar moeten we ook weer... Daar zijn we al een beetje weer naartoe gegaan, maar daar moeten we er nog steeds meer van hebben. Maar je moet ook wel waken dat je er niet te veel van hebt. Want als je dus in een blessuregolf waarin we zitten, dan wordt het best lastig. Dus als we naar de toekomst kijken, dan moet er nog meer stabiliteit komen. Ja, Keulen gaat niet bijtekenen, denk ik, hè? Je hebt nou 2-3 keer een aanbieding dat gedaan. hebben we voor de winter 2 keer gedaan. En nu zullen we dat vraag stellen. Alleen, als hij een andere keuze wil maken, zou ik dat ook nog kunnen begrijpen uiteindelijk. Goed. We gaan even naar Cambuur, jongens. Want Afolabi, die stapte vanmiddag de bus in. Ja. In de Witterskip, dat hij voor de tweede keer dit seizoen in de basis uit Orange zette. Ja, FC Utrecht, jong FC Utrecht, waar de eerste keer scoorde die penalty. Ja, maar goed, hij is dus nou eindelijk fit. Hebben we hier te krijgen met een medisch wonder?
Ja, ik zou het bijna denken. Hè. Nou, hij is fit voor maximaal een uur, het Henk de Jong zijn. Oké. Ik zeg in dus, wij doen altijd om voorspellingen in de app. Ik weet het time dat we JRVN ook hebben, maar met journalisten dan. Zo nou en dan eens, voorspellingen. ja. Het dat slaat helemaal naar keer. Ik ben zien hoeveel verstand dat journalisten van hij 0 kan die vertellen, maar clear. Maar daar werd de vraag gesteld door een collega. Zei, kunnen wij ook inzetten op de vraag hoe lang als Afolabi het volhoudt van Hoeveel minuten? Ja. Ja. Dat zijn. Nou, ik ken nog net antwoorden. Oh. Ik leer dat altijd even om je heen te komen. Ja. Er is een van de collega's die zei, hij haakt in de warming-up al af. Een zure journalist ook altijd. Maar goed, hij zit dus nou in de punt. Maar hij staat erin. Hij staat in de punt. Henk, ik heb juist van Henk horen. Die zei, nou ja, ik denk dat hij wel een hoeren. Ik gok op dat hij een hoeren spelen kan. Ja, precies. Want verleden weekend zie je het Geert-Jelle de Vries hier om tafel. En die zei van Henk kennen, zul die Tony Rilke wel steenlitten. Ja, Maar goed, Henk had het dus oorlijke dag genoeg. Ja. Even jaren naar Henk de Jong. Rook kan ik op een andere manier spelen, zodat hij zijn goals ook maakt. Als dan ik just naar de goal die hij maakt in de oude wedstrijd in Telstar, ja, daar had hij een neusje voor. Dus dan als de doelpunten maken wordt tegen Bilkoner. Zo samen kennen Afolabi in de spits, Rilke op middenveld, zie je eromheen. Zo samen kennen. Doe ik wat trainer worden. Ambities, Geert? Nee, totaal niet. Geen ambities. Nee, maar van dat moet dus eigenlijk de nije tender worden. Het zou de Afolabi, nije tender worden. Rilke, Ik maar vind het eigenlijk Hilterman. Ja, maar Hilterman die direct nog. En Hilterman die had dat skouderuiten komt gewoon. En die wordt nog eventjes uit de wind houden. Die speelt die kind nevens mij komende vrede wel spelen in topos. Dus dan komt hij wel weer bij de selectie. Ja. En dan maar die wegkiezen. Maar het is wel een loffelijke keuze. Ik denk dat het heel belangrijk wordt voor Cambuur dat deze keuze er binnen. Want we komen in de beslissende fase. En zeker in de KKD is het, denk ik, een geweldig voordeel als een goede bank hast. En Cambuur dat krijgt het je echt een Cambuur dus hele nou. brede bank. Als het wissels, wist net minder. Dat is heel fijn. Een luxe positie. Een collega zei laatst mij, die wie vreeds bij Cambuur en die wie de sneus erop bij Heerenveen. Die zei, Cambuur hier een betere bank dan op Heerenveen op sneun. Wie zei dat? Dat zei een collega. Oh, collega, oké. Oké. Ja, Nou, maar even niet. nee. Nou, daar ben je het hardgrondig mee eens, of niet, Ferry? Nee, natuurlijk niet. Nee, maar Jong maar PSV, die ik doe zit geen nou... vergelijking met Heerenveen. Dat natuurlijk wijzen. Nee, Ik constateer dat Cambuur voor KKD-begrippen een uitstekende bank heeft. Met routine, met jeugd ook. Want Wieber en Kooistra heeft hem dus wel enorm ontwikkeld. Johan Cruijff. Ja, ik vind het... dus, Johan Cruijff, nee jongens. Nee, maar Jong PSV is de nummer 18. Als Ja. Cambuur winst in zijn treden. Ja, zo is het. En dat 18 van Jong PSV, zei net z'n volle. Cambuur had het traditioneel moeilijk maar Jong ploegen. Dit hier gaat het al even beter. Thuiswedstrijd is echt woend van Jong PSV. Nou, Unike zal net spelen. Tycho Land, het grote talent, zal net spelen. Want die ben al hier... Babadi, zou die spelen? Babadi zal net spelen. Nee? Want Babadi Ja, die dan zit... net zo goed naar Heerenveen Babadi is onderwijs naar Heerenveen. Ja. Nee, maar die zullen denk ik net spelen, want die gaan mooi naar Juventus. Nou, de sfeer is fantastisch daar bij PSV. Dus dat kunnen die jongens mooi even opvangen. Dus ik denk dat Cambuur Jong PSV wel op het goede moment treft. Kijk eens aan, nou heel goed. Dan iets oors, een kwestie die ik oorsnijden wil. Fortuna Gate, oftewel de tal van spelers van Fortuna. Even een korte geervetting, even resume. De KNVB heeft het neergelegd bij de IFAB, een internationale organisatie die verantwoordelijk is voor de spelregels. Die hebben terugkoppeling gegeven aan de KNVB. De KNVB heeft dat vervolgens weer teruggekoppeld naar jullie en naar Fortuna Sittard. Jullie zijn het er niet mee eens, hebben protest aangetekend bij de KNVB. Nu mijn vraag, hebben jullie intussen al een reactie gehad van de KNVB? Nee, het is niet zo dat wij protest hebben aangetekend. Er werd ons gevraagd naar onze zienswijze, die hebben we gegeven. En mede op basis van de adviezen die het IFAB daarin gegeven heeft. Daarin hebben wij gezegd hoe wij ernaar kijken. En sindsdien is stil. Ja. Maar goed, het is toch... niet dat je er specialist in kunt worden, dit soort extreme situaties. Maar die IFAB, als die het advies geeft, dan is het over het algemeen zo dat dat wordt overgenomen, heb ik begrepen. Klopt dat? Nou, dan denk ik in dit geval misschien niet. Maar zij geven niet meer dan een advies. Nee, en dan is het aan de KNVB inderdaad, die daarover gaan, die commissie, om daar een uitsluitsel over te geven. Nou, er is een bepaald voornemen gekomen van, nou goed, dit is ook de eindstand daarbij. Dat zegt de KNVB nu. En daarin hebben wij gezegd dat wij er anders naar kijken, op basis van de feiten die hebben plaatsgevonden. Maar hoe kijken jullie er dan anders tegenaan? Want er zijn een aantal adviezen die daarbij gegeven worden. Hè. Punt 1, heeft het invloed gehad? En je kan het natuurlijk zo ver trekken als je zelf wil. Maar als je gewoon naar de beelden kijkt, dan komt eerst iemand uit. Die geeft de wisselspelers een high five. En die wordt door de trainer aan zijn staart getrokken. Die krijgen wat instructies. Die andere twee gaan erin en hij wordt ook terug het veld in. Ja. Dat valt onder het kopje verwarring.
Hè? Dat Ja. wordt aangegeven. Ja. Dan is diezelfde speler die de eerste uitging en weer terugging... dat is degene die de bal doorkopt. Dus als je het over verwarring hebt. En degene die de loopactie maakt... waardoor er dus een uitbal plaatsvindt... Ja. die had helemaal niet op het veld mogen staan. Johnson, dus dat er is is nummer wel 12. degelijk Ja. invloed door dit verhaal. Dat en snap wat er ik. dan daarna Ja. allemaal gebeurt, dat snap ik. Maar als dit dingen zijn waar in ieder geval op getoetst en gekeken moet worden... ja, dan moet je dat ook wel doen. Welke Nou heb ik beslissing van er ook mijn volgt. goede collega Roland de Vries gisteren Zeer vorige week goede een collega. enorme uitleg gekregen over hoe dit in elkaar steekt. En dat komt eigenlijk hierop neer dat wanneer er sprake is van arbitraal falen, dan ben je kansloos. Hier was sprake van arbitraal falen, toch? Op basis van spelregels. En de vraag is of hier de toepassing van de spelregels aan de orde zijn. Of dat gewoon een reglementaire aangelegenheid is. Ja. Maar ik toch, Ja, dat jongens, is heel lastig. Ja, het is ruik lastig. nieuws. Ik ruik Ja, nieuws. ik dacht- Want Oké, is dan de uitleg? Ja, ik denk een primeurtje. Ja, komt die het nu verder. gehad? Nou, nou komt die. Ik kop hem in. Jij kopt hem in. Denkt de IFAB er anders over dan de KNVB? Nee. Nogmaals, het IFAB die neemt geen stelling. Die zegt gewoon van... Wij joh, adviseren. pas daarop, pas daarop, pas daarop. En Maar het daarop, advies van de IFAB, komt dat wel overeen dan Nee, met wat het jullie advies hebben? heeft niet één advies gegeven van ik zou dit doen of ik dat doe. Die heeft Oh. gewoon aangegeven, let daarop, let daarop, let daarop, let daarop. Dat is wat de IFAB doet. En vervolgens wordt dat advies te harte genomen of niet. En daar is waarschijnlijk een groep wijze mannen en vrouwen die daar een oordeel over vormt. En die komt dan met een voornemen, want daar zijn we op dit moment. Ja, maar jullie en daar hebben... hebben wij onze zienswijze op losgelaten. Ja, oké. Dat wij denken, nou ja, Even voor de duidelijkheid, Gaat het daarover. voornemen is om die 2-2 als eindstand te vast te stellen. Ja. Oké. Het voornemen van de KNVB. Van de En- KNVB. Ja, Ja. precies. En jullie hebben natuurlijk, kan ik me voorstellen, het liefst dat Fortuna Sittard in de bus stapt, 7 uur rijdt voor 6 minuten voetballen en dan het liefst ook nog beginnen met een 2-1 tussenstand en dan beginnen met een doeltrap. Maar nou heb ik begrepen dat het misschien ook zo zou kunnen zijn dat die hele wedstrijd opnieuw gespeeld moet worden. Staan jullie daarvoor open? nou ja, dat is even afwachten. Maar dat is een meer voor de hand liggend scenario. Ja, dat Ja, klopt. je hebt nu een punt, hè? Je zal het beleven. Bij jullie, jullie Danny hebben Buijs zei, 4. dan pakken we dan toch gewoon 3 punten. Is het ook klaar? Je zou maar een puntje tekort komen straks. Dat Zij- kan. We zij kunnen er we- ook 2 bij krijgen. Zijn we muziekgraven erbij? Nou, dat zijn ook dingen om mee te wegen. Welke selecties mogen er dan gebruikt gaan worden? Hè? Wordt die wedstrijd opnieuw vastgesteld? Maar dat zijn dan natuurlijk allemaal vragen. Ja, Dat zijn natuurlijk allemaal vragen en die ik ook niet weet. Dus wat wij gedaan hebben nu is vooral ook vragen terugstellen. Ja. Maar als ik het goed begrijp, is de kans dat de wedstrijd die laatste minuten overgespeeld moet worden kleiner dan dat de hele wedstrijd opnieuw gespeeld moet worden. Zover mijn informatie, dat is een primeur. Ja. Voor zover mijn informatie strekt wel, ja. En waarom dan? Ja, dat zijn de regels. Dat moet je niet aan mij vragen. Nee. Die heb ik niet verzonnen. En wanneer hopen jullie duidelijkheid te krijgen? Nou, ik denk dat het voor iedereen goed is dat dat gewoon op hele korte Ja. termijn gaat plaatsvinden. Zo Want kort mogelijk. Dit moet zo snel mogelijk van dit tafel moet toch van dit. tafel. Ja. Oh jongens, het is zover. Ah, Het is zover. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is vanzelfs weer de grote vraag. Waar hing het er, Olier, onder de telefoon? De vragen die worden stelt terug hier aan tafel. De heren hier aan tafel. En willen alleen nog beantwoorden mij ja of mij nee. En aan jou de eer, Ferry. Ja, De eerste vraag. de eerste vraag. Bent u Bent u Erwin een Blank? man? Bent u een man? Dat verstond ik niet. Wat was dit? Ja. Ja, dat een ja? hij is een man. Hij is een man. Dus we hebben een hier ja? primeur, want we hebben nog nooit een vrouw gehoord. Ik had nog niet een app van een weekend, maar ik ligt net voor mijn kop. Nou, zeg het eens. Vrouw. Bent u een scheidsrechter? Nee, Nee, geen Erwin Blank. geen Erwin Blank. Nee. Geert. bent u een voetballer? Ja. Ja. En een voetballer. Bent u nog actief voetballer? Nee. Niet meer actief. Ferry? Een van de 2 Friese clubs gediend. Ja. Ik kan jullie wel verklappen, jongens. Allebei. Allebei. Zo, ik zal krijg zeggen, maar als je dat even concreet... Oh god, allebei. Ook Allebei. Nou, Kom je in die categorie, hè? Ja. Dat toch weten. ja toch. Henny Meijer. Henny Meijer? Nou, vraag maar. Bent u Henny Meijer? Nee. Hij lijkt er wel op. Lijkt- Nee, natuurlijk niet. Dat is Doken Smit. Doken Smit. Ja, Bent u Doken. Doken Smit? Ja. Dat ik dat nou moet vertellen. Ja. Dat is jullie wel dat knap. niet weten. Nee, dat is... Dit is Ja. ik Nou, vind maar het de hint van hij lijkt op Henny Meijer, dat gaf de Dat gaf mij de doorslag. Ja, toen wist ik het gelijk. Ja, Voetballer van onder andere Heerenveen en Cambuur. Die laatste club
Doken, dat wie Helmond Sport. Maar zo'n oude Simmer zit zonder club. Is het voor jou einde carrière eigenlijk? Aangezien jullie altijd van de primeurtjes zijn... Ja! Is het eigenlijk sinds vorige week einde carrière, ja. Einde carrière? Oh ja, dat is jammer. Want er bent 22 hier, maar daar heeft heel graag woeders toch nog ergens voetballen, toch? Dat wie wel een beetje die inzet, die ambitie. Zeker. Dat was in de zomer zo en dat was afgelopen transferperiode. Hè. Zo bekeek ik het dan. Was dat nog wel het doel. Alleen, dat was ook wel onder een paar bepaalde voorwaarden. En ja, dan weet ik van mezelf ook, dan maak je het niet makkelijk. Zeg maar de keuze uit clubs. Dus ja, dat zag ik het zelf ook wel een beetje aankomen, hoor. Ja, maar welke voorwaarden winnen dat dan? Die stel voor die zelfsteltjes? Het was vooral, ik woon nu 5 jaar in Zwolle. En het was vooral dat we niet meer vanuit Zwolle wouden verhuizen. Dus en dat je dan op een club van een uurtje rijden max... En dan ga je kijken en dan blijft er inderdaad niet veel meer over. Maar je hebt het nummer van Johnny toch wel? Dat heb ik zeker. Ja. Anders had je me even kunnen vragen, hoor. Dan had ik hem even gedeeld. Nummer van Linten? Dat is in Os, hè? Ja, Linten Postumus. Dat is veel te ver. Dat is geen uurtje rijden. Dat is geen uurtje rijden in Os, hoor. Die viel af. Ja, daar kwam ik inderdaad vorig jaar elke dag langs. Maar dat is ook geen optie geweest. Dus ik zag het wel een beetje aankomen. Ik heb er ook heel erg vrede mee. Maar je zegt, Doken, einde carrière. Betekent dat je helemaal stopt met voetballen? Of zal bijvoorbeeld een Harkemasse Boys nog een leuke kans maken op jouw diensten? Nee, Harkemasse Boys niet. Is het langer dan een uur? Misschien wel een andere amateurclub. Wacht even, jongens. Weer een primeur. Wel een andere club, zei Doken. Ja, maar dat is echt een heel ander niveau. En dat is echt voor het plezier. Dus, Maar goed, daar zijn we nu mee bezig. Want ik had contact met die club. En dat is een amateurclub hier in Zwolle. En een vriend van mij speelde er ook al. En gewoon een gezellige groep gasten. En, maar daar zijn we nu ja. En maar Doosje is natuurlijk ook naar het Switch-kanaal. Neem ik op, van ESPN. Had je het gevoel dat het nog wel een beetje mooi van kist in de KKD? Ja, maar dat is altijd, vanaf de bank is het altijd makkelijk praten. Hè? Ja. Dus, maar het gevoel is, eigenlijk is het ja. Het antwoord is ja. Nou ja, kijk, eigenlijk moet je dan ook niet hardop zeggen, inderdaad. Nee. Maar tuurlijk heb ik ja wel of nee, gedacht, ja of nee, Doken? Doken, wat is nou eigenlijk de reden dat bij Helmond Sport niks geworden is tussen jullie? Sorry, wat kun je herhalen? Wat is eigenlijk de reden dat het huwelijk tussen jou en Helmond Sport niks is geworden? Wat is daar gebeurd? Er is niet eens heel veel gebeurd, maar ik heb daar gewoon een jaar gespeeld met plezier, hoor. En ik heb het echt naar mijn zin gehad. Een leuke groep, met leuke staf. Ik vond het zelfs jammer dat vorig jaar de hoofdtrainer weg moest, Bob Peters. Dat was heel prettig werken. Alleen, het was inderdaad ook, wat ik net zei, binnen een uur rijden. En Helmond was iets verder. Okay. En ik bleef daar dan wel een paar nachten per week. Alleen, vorig jaar is ook dochtertje geboren. Dus dat gaat dan ook allemaal meespelen. Zeker. Vies het spietig dan? Tenminste bij mij. Ja, nee, dat snap ik. Maar vies het spietig dat de actieve carrière erop zit? Ja, dubbel. Kijk, ik had inderdaad nog wel graag door willen en misschien ook wel kunnen. Hè, qua leeftijd sowieso. Alleen, het is jammer. Maar het is ook goed zo. Ja, en wat is nou het leven na het voetbal? Waar zit je op je ochtje? Het leven na voetbal is mooi. En ook wel spannend natuurlijk. Hè. Gaat een periode aankomen. Ja, veel nieuwe dingen en andere dingen. Andere structuur van je leven. Maar daar kijk ik ook wel naar uit. Wat ga je doen? Welke kat ga je op? Ja, zie ik het iets in de voetbalwereld? Iets van een baan? Want we hebben toevallig de directeur van Heerenveen. Als we een beetje kunnen bemiddelen, zullen we het niet laten. Kunnen we wat scouts gebruiken daar? Hè? Ja, en het is binnen het uur rijden. Hè? Binnen het uur rijden. Ja. Maar nu zijn we lekker op dreef. Niet per se voetbal. Maar ik heb altijd wel heel graag naar sport gekeken en gevolgd. En ook topsport. En ik vind ook steeds de mentale kant van de topsport steeds interessanter. Dus ik ben daar wel een beetje naar kijken wat daarin goed bij me past. Oké. Nou. Dus, en het hoeft dus niet per se voetbal te zijn. Maar voetbal is natuurlijk wel mijn sport. Alleen, wat ik zeg, ik kijk en ik doe graag andere sporten. En het voetbal is een teamsport. Nou, je hebt natuurlijk ook genoeg individuele sporten.
Dus wel sport. Ja, zeker. Nou ja, je volgt de voetballerij nog op de voet. Even heel kort, even een voorspelling. Wie eindigt hoger, Heerenveen of Go Ahead Eagles? Ja, dan ga ik toch voor mijn oude club. Ja, zijn ze allebei. Nee, ja, als ik dat nu moet zeggen, dan ga ik voor Go Ahead Eagles. Voor Go Ahead Eagles. En speelt Cambuur Takkumseizoen in de Eredivisie? Ja of nee? Ik denk het nog niet. Je denkt het nog niet. Nee. Goed zo. Nou, Een beleidsplan. ja, er ligt hier een heel beleidsplan voor. We gaan het straks even behandelen. Spannend psychologie. Dankjewel, Doken. Daar is even op de telefoon komen hoeders. Hey, goed, Graag Doken. gedaan, jullie En ook. het ga je goed. Het ga je goed, man. Oké, dankjewel. Ja. Uitzending. Hoi, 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 hoi. Fantastische man, hè, deze Doken Smit. Hè. Mooi mannetje. Ik vind het zo weet geweldig. ik wel. Hij komt van Heerenveen naar Cambuur. Hè. Daar kleeft toch wel wat Ja. aan. Hè. Maar wie Hoe hij- sceptisch? En wie sceptisch, hè? Maar hoe hij toch werkelijk volstrekt hemzelf te blijven, toch dat sentiment op een fantastische manier positief omboogd had. Ik vind het klasse. Ja, zeker. Echt geweldig. Hij wie van beton, hè? Hij wie van beton. Hij roenlijkt er op beton. Ja, Celle beton, absoluut. die vele muziek. Ja, veel muziek. Ja, oei. Goed zo. Daar is een beleidsplan van je lezen. Ja, schitterend kind. Moest even Van zeggen. Cambuur. Nou, ik ben benieuwd. Het Wat is zit er? ons- het is ons ideaal. Sta je de Dat beleidsplan? is het betitel van Nou, het. wat is de kern? De kern? Nou, de kern is dat Cambuur tussen nu en 2029 groeien wil naar een begroting van 16 miljoen. Dat is nou 8. Oh, dat is een verdubbeling. Een verdubbeling. En dat ze dan een stabiele eredivisieploeg wijzen willen. Ik ben nou Ja, een fjouwer hier. Ja, dat is 29. Ja, Ja, ben je nou een fjouwer hier? 24 is nou, ja, Ik fjouwer, 24 ik is nou, fjouwer dat is 4-4, hè. Oké, dubbele. 4-4. Dat is eigenlijk sportief gezien is dat wat ze willen. En daar hing het natuurlijk als grote katalysator van al dit fraais. Het nieuwe stadion. Het stadion. Dat moet dat genereren. Daar komen Section Skyboxen. Daar is plak voor iets van 2400 sponsors die het, van alles pakketten, et cetera, et cetera. Daar moet ik vernijing in plak vinden van hoe doe je die sponsoring. Ik ben er net zo goed in, maar daar staan ik dingen van in het beleidsplan. Dat is hartstikke mooi. Er zijn 15.000 stoelen te vullen natuurlijk. Nou, er ben dit hier meer dan 10.000 seizoenkaarten al verkocht. Dat is prima. En En snoepen ze al die mensen dan bij JRV en Waai? nou, dat weet ik niet. Ja, dat weet ik niet. Jullie hebben er 22.500 zitten. Er kunnen 25.000 in. Daarom. 26, Maar 25, vooral 26,5. Ja, 26,5. Ja, maar ik sorry. bedoel, Ja. ik vooral sponsoren, hè? Daar heb ik het vooral over. Nou, ja, sponsoren. Nee. Ja, Niet? Dat bijt elkaar niet? dat Nee, beter man. Ik vind dat het net zo gevoel lekker. hebben wij sowieso niet, nee. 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 Oké. Nou, Alleen ja, Pieter ik- Kooi. nou ja, goed. Maar dat stadion is de katalysator van... maar goed, dat het Heerenveen echt mooi maken. Ja. Dat staat er al 30 hier. Ik weet Ja. nog dat het hier in de water... en dat er weer een protte... dat wordt niks. En dat, de sfeer is eruit. En het bleek gewoon de opmaat te wezen voor Is dat nou super 30 hier, succes. Ja. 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 Er schijnt een leuke wedstrijd te komen. Ja. Wanneer ook weer? 22 maart. 22 maart. moest ik 22 maart. Ja, oké. Doen jullie daar wat mee? Aandacht geven of niet? Nou, wij Zeker. doen Nou, sterker nog, eigenlijk... wij willen hem live uitzenden. Oké. Dus daarover gesproken, als we dat hier nu even kunnen Ja, regelen. maar dan- dan zullen we eens zorgen dat het gewoon een vol stadion wordt. Dat de mensen eerst naar het Ja, stadion, dat- dat de dat helden weet ik uit wel. het verleden Ja. gewoon geëerd Dus, worden. nee, we zenden hem niet live uit. Nee. Nee, zou ik ook niet doen. Zou ik nog niet doen. Zou ik nog niet doen. Want hoeveel kaarten zijn er verkocht? Nou, er zijn nu een kleine 5000, maar we weten hoe de mensheid natuurlijk zit. Hè. Het, altijd laat op het gang, duurt hè? nog even, Ja. maar toch, als iedereen zijn eigen plek terug wil houden, zou ik nu wel echt daarvoor gaan. Want ik vind dat de helden uit het verleden een vol stadion verdienen. Want waarom moeten de mensen komen, Ferry? Nou, Die komen er allemaal. Ja, nou ja, goed. De teasers, hè, die zijn Ja. er natuurlijk. Hè. Iedere week worden de nieuwe ex-spelers worden er gepresenteerd. Noem eens wat namen. Nou ja, die hebben jullie allemaal kunnen zien. En wat er nog gaat komen, dat houden we nog even bij ons. Maar Ik weet er eentje. Alfonso Alves. Alsjeblieft. Komt-ie? Nou, Ferry? Ja? Primeurtje, Ferry? Ferry? dat zal moeten blijken. Ferry? Ja, Dat zal moeten met blijken. Alfonso Alves weet je het nooit. Is mijn grote held Korniev misschien ook nog in beeld? Korniev, ja, die wil ik ook graag. Korniev. Nee, ik kan daar nog genieten, want dan maai ik het gras voor ieders voeten. En dat zou niet netjes zijn. dat zou niet dat- netjes nee, zijn. Maar Korniev komt geloof ik niet, hè? Dat zou niet netjes zijn. Dat zou niet netjes Maar goed, zijn. we gaan weer naar het beleidsplan. We gaan weer naar het Ja, beleidsplan. beleidsplan. Er zijn leuke dingen in. Er zijn ook wel dingen in over technische kaders. Ik ben eerst alleen maar Henk de Jong gewoon. Ja. Het idee is, dat heb ik je al eens vaker verteld. Iedereen binnen die club, sector, ik maar zitten, maar het plan krijgen. Die moet zeggen, oké, en dit is hoe wij naar de tak komt sjouwen. Daar moet een plan voor schrijven. Henk de Jong heeft zelf ook een plan Henk de schrijven. Jong is ook aan het plan schrijven. Hij zei, ik vind het hartstikke leuk. Het is krijg, al zit ik op cursus. Gewoon AI, toch?
Schrijf een beleidsplan. Ja, ja, Daar is de AI voor u fungeert. Ja, jongens, maar ik ben van een generatie die dat al helemaal zelf doet. Tegen de AI. Ik steun die jongen tot diep in de nacht. Nee, maar ik heb het gelezen. Wat ik stouw. Ja, maar ik heb het ook gelezen. En er zit in het beleidsplan van ze willen inzetten op jong en Juist, talentvol. en daar wil ik even heen. Jong en talentvol. Wij willen net bellen. Want wie? Wij. Nee, ik zeker niet. Nee. Henk zei er juist iets over. Hij zei, ik neem al stadig gewoon. Nee, ik begin eens. Hoe zit het met die contract, Henk? Dat komt wel goed, zei hij. Maar toch privéomstandigheden, wij weten waarom, is dat even op een zacht pitje zet, is er even daar net op praat. Maar dat komt er weer om. Dat komt goed, zo zei hij. En dan zei hij van ja, maar ik neem ook al steeds meer afstand. Ik zei, wist toch dan een soort overkoepelende manager, zal ik maar zeggen. Want ze hebben 2 hele talentvolle jongens, Jeroen Burghout en Rick Rijnsma. De beide assistenten. Hij houdt on, dat werkt het fantastisch. Ze moesten heel erg moeilijk op winnen. Het roen echt heel stroef, het weer net goed. Maar dat is nou echt oors. Jeroen Burghout, tot de heegste cursus voor voetbaltrainer, is een grote aanjager daarin. Dat is een mandje met initiatief en het bruist en het dot. Ze gaan bijvoorbeeld op trainingskamp, als het interlandweekend is. Nou ja, trainingskamp, ze gaan 2 dagen maar elkaar voort. Mooie teambuilding, weet je wel. En dat regelt die Burghout al, die zorgt dat ze ergens op een Veluwe al die huisjes krijgen, dat er wat leuks gebeurt. Dat is hartstikke leuk. En hij doet dat heel goed. En ja, dat is jong en talentvol. Die hebben ze in huis. Dus de rol van Henk... Ach, daar komt hij weer de onderbuik, wat niet over gebeld. Sorry, Roelof. De rol van Henk zou wel eens wat oors worden kennen. Dat zou mij net verbazen. Oké. Nou, en dus, en dan krijg je dus, de assistenten krijgen wat meer verantwoordelijkheden. Ja, ze willen... ja, precies. Want die ben jong en talentvol. Ja, precies. Oké. Ja. Jongens, we gaan naar een aantal joggersvragen. En dan gaan we even vlug doorheen, Ferry. Jongersvragen zijn kijkersvragen, hoor. Kijkersvragen, ja. Ben je tevreden over hoe Van Persie het tot nu toe doet? Ja. Ja, krijgt hij wel genoeg tegengas van zijn eigen mensen in zijn staf? Ja. Ja? Oké. Dat zijn allemaal zulke makkelijke vragen. Ja. Vind je het makkelijke vragen? Ja. Wat denk je dat je nee zegt? Ja. Was Deli Sinkgraven ook een optie geweest op de linkerkant? Uiteindelijk nee, maar is wel besproken. Nee, ja, wij zochten toch wat anders. Qua type. Deli is natuurlijk een goede speler, maar wij dachten wat meer fysiek nodig te hebben deze periode. Ja, want je denkt, hè, de link is natuurlijk snel gelegd. Hè? Hij heeft zeker. Natuurlijk een oud product van de eigen opleiding. Klopt. Wel over gehad, maar het is niet geworden. En heb je Van Persie ook op het matje geroepen naar de beruchte keeperswissel tegen Quick Boys? Nee, we hebben het er wel over gehad, maar dat is niet op het matje roepen. Nee. En wat wordt er dan gezegd? Nee, gewoon de situatie en hoe die wedstrijd verlopen is. Maar dat lijkt me normaal. Heb jij ooit überhaupt wel eens tegen iemand uit de technische staf gezegd van... waar ben jij nou in godsnaam mee bezig geweest gisteravond, jongen? Dit flik je me niet weer, want ik schop je eruit. Nee, maar kijk, dit is... Zo gaan we bij de omroep een beetje met elkaar. Ja, is een beetje hoe het bij de omroep gaat. Nee, maar goed, Robin is vanaf dag 1 duidelijk geweest... hoe hij ook naar de keepers kijkt, daarbij. Ja, dat is waar. En dus op momenten mag dat ook geen verrassing zijn. En nu heeft het niet goed uitgepakt. Dat is maar de vraag lag eigenlijk een beetje meer in de andere richting. Want jij bent een soort geboren gelijkmatigheid, zal ik maar zeggen, in je gesprekken die je met ons voert ook. Geboren gelijkmatigheid, dat is mooi. Ja. Komt er wel eens, rolt er wel eens een vloek uit je? Komt er wel eens een drang? Ja, maar ik geloof daar niet in dat dat dan meer impact maakt dan dat je gewoon een gesprek voert en in ieder geval op basis van feiten en onderbouwingen dingen met elkaar bespreekt. We werken niet met kleine kinderen. Dus zo weinig mogelijk onderbuikgevoel. Ja. Nee, maar volgens mij moet je gewoon altijd normaal met elkaar praten. Ja, oké. Zeker. Nee, maar dan, dat is helder. Ja. Goed zo. Nog één kijkersvraag. Sjoggersvraag. Wordt het contract van hoofdscout Kenneth Zandvliet ook nog verlengd? Daar ga ik wel vanuit, ja. Daar ga je wel vanuit? Ja. Goed zo. Oké. Nou, dit weer de sjoggersvraag. Ik ook nog even over doorvragen. Nou, ga maar. Op het einde van het seizoen af. Ja. Waarom zeg je, daar ga ik wel vanuit? Nee, nou goed, kijk, daar is intern natuurlijk heus wel over gesproken. Alleen heel simpel. Johan Hansma komt 1 maart. En ik heb uiteraard gezegd, ook tegen Kenneth, van dat ik wel wil dat Johan daar in ieder geval een gevoel bij krijgt. Dus Johan hoeft de keuze niet te maken. Want dat mag ik ook helemaal niet vragen aan hem. Dus ik heb daar met Kenneth over gehad. En die begrijpt dat. Dus dat zal echt niet lang duren. Maar ik vind wel dat de technisch manager, in dit geval Johan, die moet er wel een bepaald gevoel bij krijgen. Kun je nog een keer uitleggen waarom jullie Johan Hansma hebben aangetrokken?
Nou, punt 1 Waarom lach je? Nee, punt 1 omdat we als club gewoon de positie van technisch manager weer sec ingevuld willen hebben. Dat hebben we natuurlijk ook wel gezegd vanaf het moment toen ik algemeen directeur werd, dat ik gezegd heb, we doen het even gecombineerd. Maar volgens mij hebben we altijd geroepen dat dat ook niet iets is wat tot in de lengte der jaren zou blijven duren. Nou, misschien had het eerder gekund, maar de beschikbaarheid van Johan was misschien niet dusdanig dat het eerder kon. We zochten naar iemand die wat meer ervaring had, die in ieder geval wat affiniteit met de club heeft. Nou, en wat affiniteit is voor Johan heel veel affiniteit met de club. In zijn vorige periode bij Heerenveen heeft hij het gewoon heel goed gedaan. En ik denk dat hij qua persoon... Hij is met ruzie weggegaan, hè? Ja, maar als ik naar de kwaliteiten die daar neergelegd zijn, is wat anders dan met ruzie vertrekken natuurlijk. Ik denk dat Wat heeft hij goed gedaan? Ik denk dat volgens mij de ploeg op dat moment volgens mij niet heel slecht gepresteerd heeft, toch? Nee, niet per se. Maar... Nee, dus volgens mij gaat het daar toch om dat je daar wel oog voor hebt, dat je daar de juiste aanvullingen... En qua persoon heb ik daar geen enkele twijfel over dat hij sowieso in het geheel past. Nou, mijn kritiek is dat hij vooral in de periode technisch directeur was, dat Robert Veenstra de algemeen directeur was, de voorzitter van de club. Dus zul je nog wel een beetje de naweeën van hebben meegemaakt in jouw periode bij Heerenveen. In een cultuur waar je kunt spreken over een angstcultuur. Johan Hansma koos toen nogal opzichtig de kant van Robert Veenstra. Is daarna ook eruit gezet. Heb je dat nog laten meewegen in je beslissing om hem terug te laten komen? Nee, totaal niet. Omdat ik overal roep dat ik echt vind dat het de hoogste tijd wordt dat we allemaal het verleden eens een keer loslaten. Volgens mij gaan we naar de toekomst. En... Als je dan iemand die daar het verleden gewerkt heeft teruggehaald, laat je dan juist niet het verleden los? Nee, want volgens mij gaat het erom hoe we naar de toekomst gaan met elkaar. En volgens mij zijn er heel veel andere mensen binnen de organisatie werkzaam, ook in de toezichthoudende organen. En denk ik niet dat als we daarin blijven hangen, dat we als club verder willen komen. En we willen als club juist verder gaan. En nou ja, ik hoop dat Johan dan ook mijn kans kiest als je dat zo benoemt. Nee, maar het is toch gewoon, je gaat toch werken op basis van gelijkwaardigheid met elkaar. En wij kunnen gelukkig sparren over voetbal ook nog. Dat vind ik ook heel belangrijk. Dat vindt Johan ook heel belangrijk. Dus, is hij er eigenlijk ook bij? Bij de jubileumwedstrijd? Ja, 22 maart. Ja, hij is erbij. Hij is erbij. Oh, je hebt toch al een naamje weggegeven. Een primeurtje, weer een primeurtje. Nou, hij begint in ieder geval op 1 maart bij Heerenveen. Hij maakt de degradatie van Almere City dus niet meer mee? Nee. Nee, maar wat wordt... Vond ik zelf wel heel grappig. Maar goed, wat wordt zijn belangrijkste opdracht eigenlijk? Een keeper en 2 spitsen? Heb je meegeluisterd? Nee, goed. De selectie staat natuurlijk bovenaan. De eerste selectie. Daar denken wij dat er ook mogelijkheden zijn in de komende zomer. En ik vind dat we genoeg talentvolle jongens hebben lopen die sowieso al een bepaalde basis vormen. En we moeten gewoon raakschieten, zoals dat makkelijk in voetbaltermen heet. Ja, raakschieten, dat wilde je ook heel graag met Isaac Babadi. Ja. Alle seinen stonden op groen. Bijna alles zijn, ja. Bijna alles. Maar lang leek het er toch op dat hij zou komen. Waarom ging het uiteindelijk dan toch niet door? En kom nou niet met het antwoord, dat moet je aan PSV vragen. Dan zal ik nu deels voor Nee, goed. Wij wilden Isaac graag hebben. Jonge, talentvolle speler. Nou, gezien de blessures die nu wat meer bekend zijn geworden, dat wisten wij al, wilden we daarop voor sorteren. Want Isaac kan zowel aanvallend op middenveld als aan de buitenkanten, waardoor je wat meer mogelijkheden hebt in het roleren daarvan. Dus was het voor ons de ideale optie om toe te voegen daarbij. De jongen wilde heel graag. De trainers onderling hebben erover gesproken. En die zagen het ook allemaal zitten, ook in de manier van werken. Dus ja, PSV vond het uiteindelijk ook een goed idee. Maar zaten zelf nog volop in de window in het aantrekken van spelers. En nou, de linksback was gelukt. En de aanvallende versterking was nog even afwachten. Maar is niet direct voor de plek waar Babadi voor een aanmerking zou komen. Dus wij dachten nog steeds dat het goed kwam. De geluiden kregen we ook, totdat om 9:30 s'avonds de bel ging. En dat ze hem niet konden laten gaan. Nou ja, dat is enorm frustrerend voor ons, maar ook voor die jongen zelf. Maar ja, het is niet onze speler, dus we hebben er voor de rest weinig invloed op. Ja, baal je dan als een stekker? Ja, op dat moment 100%, ja. Ja, want hij was ook de enige gegadigde, hè? Er waren geen andere opties. Nou, tuurlijk. Maar goed, als je 9:30 s'avonds en je hebt een eerste optie, en dat was hij. Dat roep ik ook wel eens vaker. Die opties gaan niet tot 11:55 zitten wachten op Sportclub Heerenveen. En je moet je ook afvragen of hij dan nog out of the blue ineens iemand uit de kast moet gaan halen. Dus wij hadden zeker... Je had geen plan B?
Ja, maar sommige plan B's waren al Die waren al weg. ondergebracht. Ze wachten niet allemaal, hè? Ze wachten niet allemaal. En dat vind ik wel een misvatting. En dan op een gegeven moment, hè, dan heeft iedereen het ook over lijstjes. En daar heeft waarschijnlijk ook iedereen gelijk in. Alleen je komt op een gegeven moment ergens op een lijst dat je af moet vragen of je dat moet willen. En dat je dan niet beter je geld gewoon op zak kan houden. Ja, PSV had gewoon het idee van we hebben Babadi zelf nodig. Ja. En dat is hun goed recht uiteraard. Maar ja, je had ook een paar dagen eerder kunnen zeggen... we gaan niet meer afwachten en we gaan voor... dat was een keuze geweest. Alleen als daarin in ieder geval de geluiden zwaar naar positief neigen... dan vonden wij het verantwoord om daarop te wachten. Maar jullie wilden hem ook, want jullie wisten toen al... de absentie van Luc Brouwers voor enige weken. Ja, klopt. Er kwam even later Trensko nog bij. Ja. Ja, nu heb je niks. Nu hebben we niks. En nu maakt Roelof zich zorgen. Nou ja, nee, maar ik vind het wel een beetje makkelijk om alleen te zeggen... ja, we hadden dit plan en PSV zei op het laatste moment nee. Dus ja, balen man. Dan heb je toch zelf ook al een beetje miskleun gemaakt? Nee. Oh. Ja, dat mag jij vinden. Dat vind ik. Ja, nou, dat is duidelijk. Nee, maar goed, wat ik zeg... natuurlijk heb je andere opties. En hebben we dat ook geroepen. En daar hebben we ook contact mee gezocht. Alleen of die mochten ook niet verhuurd worden uiteindelijk. Want het zou wel een korte termijn oplossing zijn... Of uiteindelijk kom je tot de conclusie... ja, is dat nou heel veel beter dan wat we nu zelf hebben... of wat we nu achter de hand hebben. En dan ga je daar geld aan uitgeven. Ja, dan volgens mij moet je dan maar een andere keuze maken. Ja. En het vertrouwen in ieder geval aan de huidige ploeg blijven geven. Dan nog even over de selectie. Hè? Want bepaalde jongens die mochten eigenlijk wel fot. Jay Nunnally mocht fot. Denzel Hall. Hussein Ali. Dan denk je misschien willen ze wel verhierd. Maar ze werden net verhierd. Nee. Wie denk je een opties voor? Om die jongens te verhieren? Nee, voor een enkeling wel. Maar dus niet dusdanig dat voor ons ook interessant is. Het is niet zo dat we iedereen zomaar naar de uitgang willen dirigeren. Bollat is net goed genoeg binnen natuurlijk. Ja, maar dan moet je ook zelf wel weer in de gelegenheid zijn... om voor dezelfde beschikbare euro's wat te kunnen doen. Dus dat zijn allemaal afwegingen die je moet maken. En voor een aantal is gewoon geen belangstelling gekomen. Oké. En balen, man. Je had toch graag van Denzel Hall afgewild? Toch? Ja. Nee, maar goed, we hebben een aantal jongens wel aangegeven hoe wij ernaar kijken en wat dat wellicht voor hun toekomst zou betekenen. Nou goed, ze staan onder contract en als daar geen opties zijn, ja, dan houdt het op. Want Denzel Hall zijn contract loopt denk ik nog 2 jaar na door. Ja. En van Hussein Ali loopt af. En Nunnally loopt ook af. Ja, dus die kunnen hierna transfervrij weg. Ja. Oké, wat wordt straks de belangrijkste target voor de komende zomer? Nou ja, inderdaad, spitsen. Spits sowieso aan de buitenkanten. Want hoe de situatie nu is, zijn we daar vanaf de zomer erg dun bemand. Ja. Is er nog een optie dat je zegt van Lukovic, je moet daar natuurlijk even aanwachten. Want ik zeg de slechtste spits van de Eredivisie was natuurlijk eigenlijk heel flauw. Want hij heeft nog niet eens 2 wedstrijden gespeeld. Maar als je voldoet, is dan een verlenging van huur of koop, is dat nog een optie? Koop zou wel lastig worden gezien de investering die ze gedaan hebben. Ja. Maar dat zou zeker kunnen. Maar dat is nu niet iets wat actueel is. Hoor. Niet besproken ook? Zeker niet. Nee. Oké, nou nog eventjes naar het beleidsplan. Hebben we nog iets vergeten, Geert? Ja. Want ik kapte die kijkt even wat dat ben ik wel wend. Nee, ik vind het een... hoeveel pagina's bent wel net? Zo'n 20. Okay. Nee, ik vind het wel een realistisch, realiteit ademend beleidsplan met de nedige ambitie. En Samatetek, je moet ook ambitie delen in het beleidsplan. Het kan dat het goed. Ik citeer, ik heb het voor de radio gekregen, de directeur even uit de Graaf, die zei met beide benen op de grond en stap voor stap bouwen met reden en ratio als belangrijkste raadgevers en hard werken en normaal doen als basis. Het spreekt mij geweldig om. Ja, hard werken en normaal doen. Juist. Ja, maar zo is het. Hij heeft gewoon allemaal dooddoeners toch, Ferry? Staat ook in jullie beleidsplan. Hard werken en normaal doen? Staat dat bij jullie er ook in? Nee, dat niet, maar wel gewoon, dat ben wij, normaal blijven doen. Maar goed, een beleidsplan is een denkwijze en een richting. Het is een denkwijze en een richting. Daar ben ze helder in. Verdubbeling van de omzet. Ja, maar is dat realistisch dat je dat van Jerre, Ferry? Want ja, Doe heeft natuurlijk meerdere keren een beleidsplan gedaan. Even binnen 4 jaar hier een verdubbeling van de omzet. Nou, dat kan. Als je natuurlijk naar de Eredivisie gaat, dan zullen sowieso de televisiegelden enorm toenemen. Dus dat is al een substantieel deel. En als zij dadelijk ook skyboxen kunnen verhuren daarbij, ja, dan kan het best hard gaan. Dus maar bij de skyboxen nek leeg. De meeste zijn gelukkig gevuld. Ja, maar ik zie het juist. Dan zit ik op de hoofdtribune en sjog naar de orenkant. Ja, maar die rechterkant, inderdaad, die doet het niet zo goed. Kan we krijgen beschikking over 16 skyboxen? Ja, nou, wij hebben er 50. 50? In totaliteit. Ja, nou ja. En hoeveel binnen het bezet bij Jim? Een kleine 40. 40? In totaliteit. Ja. Okay. Nou ja, goed. Maar de verschil tussen Cambuur en RV, dat wordt wel eens failliet. Nee, Cambuur had natuurlijk potentieel en ik vond een grote achterban en een seizoen qua achterban en qua
Alles wat er omheen zit, best een stabiele Eredivisie Club Brugge kennen. Die potentie had ze natuurlijk al eerder. En dan Heerenveen zit er wel echt wel een paar treden al heel lang boven. Hè? Qua sponsoring en maar een beetje vierde dat wel. Dat is helemaal niks. Nee, dat is zeker net. Nee. Maar goed. Dus ik denk dat het ademt ambitie en realiteitszin. En dat vind ik prima. Ja. Goed zo, jongens. We binnen terug in. Of heb je misschien nog een laatste primeur, Ferry? Ik heb er nu al zoveel weggegeven. Het houdt ook een keer tevreden zijn. Ja. Je hebt helemaal gelijk. Dan zijn we toe aan de overdenkingen. Ja. En daar mag je niet op terugkomen, dat is wel makkelijk. Nee, precies. Heel makkelijk. We beginnen met Roelof. Ezer Gürbüz of Dimitris Rallis? Ja, Gürbüz, lekker. Gürbüz? Nieuwe Cruijff van Heerenveen. De nieuwe Cruijff? Nieuwe Cruijff. Jongens. Kan toch niet, hè? Dit is echt niet best. Nee. Geert, Rulke of Afolabi? Ja, ik vooralsnog Rulke, want die had het bewezen. Oké. Maar vanavond Afolabi. Vanavond aan Valabi. Vanavond Afolabi. 10 voor 10? Ja. Ja. Ja, vraag het om 10 voor 10. Ja, nog een keer. Het is een 3 heel erg. Het zult niet toch gebeuren. Als dat gebeurt, is het altijd douchen bij het Truckerscafé, truck 18. Wat wie het? Ja, nee, ja. Wacht even, want ik zit nog even te Sjen. Wordt het jong een fantasie-uitsmijter of een Burgondisch stoofvlees? Kies u 12 draaien. Burgondisch stoofvlees? Wat is dat het wordt? Italiaanse uitsmijter met ham, meegebakken kaas en bolognesaus. Dat lijkt me trouwens niet zo lekker. Zodra de Italiaanse keuken in het geding komt, dan ben ik geïnteresseerd. Ja, Dat maar is al- uitsmijten met bolognesaus? Nee? Nee. Die zoek ik net van. Nee. Oké. Bolognese saus. Jongens, we gaan door. ja, dus We gaan door. De laatste, Lijkt me handig. de laatste is voor Ferry. Ferry, je moet kiezen. De IFAB of de KNVB? Leg maar even hoe uit hoe dat De zit. KNVB. De KNVB. Ja, Goed zo. Ja, die moeten... Dankjewel, Ferry. Dat is hier weer. Ik vond het heel erg gezellig. Ja. En na je weekend dan ben wij er zelfs weer met een nagel, podcast. Dan ik weer met een nieuwe gast. Heel graag ont na je weekend. Dag.